up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromowe Wato, we spoke def Mama Sernang, and you subserna sepsa, a barrio di, a carif ko arti de prespatori, a barrio di, not go mit soy, os go mit west, we pay there. Aristuru of Ibani Kakayesi, de Luku, Abiji Mambe Taki cake, Luku Yere. En mis do janga bararot. Ja, maar er gaan we tide prespar news lekse takikba. Kos mi begin dat na altijd zo, maar bar alle de man odi na tracé de diaspora, alle sernama we bar de odi. En we actie de reclamatie takikba, haribang isturu, want tide o tak over algemeen tori. Tori sam bepaalde man bekritiseer, bepaalde man sadina regeren o beleggen, chande bem doato dati. Dat was zorgen ook toe, we herinneren dat Luku ibe bekritiseerd orati, dat uno pusena sepsa, we verwachten wat correctie. Anders zomaar zeggen. Als dat orde. En daarom met Luku, if je tengo een garas oso, ino me vriendjes ton zomaar, want ik heb borko yoso. Je verstaan? Ja. En actie baka, srap moro actie fesi. Na ome leisi me jua uitleg van tordati. Want als sabidisme bij tejuno, te no be wan yere sani. Dat want aki, if a fesifa actie kapio, dat de man kan hechti, de resa soro. Ja. Maar if a bagge de man naki ang baga sifa actie, dat no sarapu, die verstaan dat takrubur de taptein is ching. Je sabi toch? Ja. Dat je deskundig van oudo, voor kompura takrubur uit is ching, aan de straat. Onderdeel van kan infecteren, kan je probleem. Dus dat is. Je verstaan dat je malukumana na sasaba yokormo, dus dat we katapatori. Dus misoru soort zien we go. Je verstaan, want een minister voor OW, fama ne? Ja, maar voor zo'n goed op minister tori. Ja. Eigenlijk ook met die man archief een poco voor toch? Ik zei dat toch? Een poco obi, dat baga poco, dat we nyang op chimoro parpa. Oké. Dan ko archa poco. Don't throw stones, and if you can
and illusion, but you never know that this is the conclusion. No chance, no hope for those who kept it a-going. Zo, dan voor terug tapatori, omdat zijn de minomeku archa poku ete. Bij mij gaat het erom taki die tak is na lata. Den tak van batjau. Ala tu e abi schuld. Zo simpel. Je verstaan. Ja. Zo. Dan een minister voor OW Masra Fanen. Shang. Taki, hij gaat niemand straffen. Nee. Ama justitie, no? Nee, man, justitie. Maar mevrouw, samen bedoelen gaan straffen. Hoe straf ze me op sang. Mino sabi. Dus allemaal leg uit, moro. Kwam de ook moro concreet. Hoe leg uit dat hier nog? Zij de attackasano. Want ik weet wel. De vorige minister, met Akonsani, het volk moet gestraft worden. Maar dat was een geintje, een grap. Ja. Die zei, maar leg uit, basé dan maar attackasana. In feite, luku negere nou moeilijk talen. Ja. In feite, amai bedoel dat hier nou even creëren was aan de firi. Ja. Dat bedoel die man in feite. Ja. Dus dat. Isabi. Dus dat anotaki, ama ego aftaki mo strava volk. Mino met no een passie. Mino met no een passie, mino do disi en tegen delen. Ja. Ja, ama woroko. Ja. Ja. Maar if man ik kom sang ik creëer daarom meka poku die se je ten wan garas also im sapfaye fringi stong. Want ik a fringi stof borgo you eji also. Dus dat. En tidena dei de mataka seref tiji di naga ablaga fora dat en naga wet foru. Je verstaan. Ja. Zij no bij wan is dat je nyanti de. Ja, ja. Je verstaan. Zo. Dus de begrijpt dat omelanga feti. Passe meki. Je jiboskopu mind chef je sukuf ja mind chef kon na bevolking voor zorgen dat meku onderhoud de transfunu meku onderhoud disi meku maar je don je ite torwe de takai lanti mi ka ik mi wan lazy in mi passi da me pai de chiboy manga de madang on kore waji wan chapo wan crimineri do meku water sleuf dat tramas do in een balkon je de man OWEPSA je verstaan maar dat na libi je verstaan? Asani na alamang en volgens de beschikking van de meneer Shang, me leg je ons aan uit even. Alle beschikking zijn je kiezen, wie is na eigendom, wie is na jurgrond, wie is na erfpacht. Als schrift dat je a breedte of je percelium onderhouden, je bent verplicht tanga als van passie. Ja, natuurlijk, want toen mijn archief was meneer Shang leg uit, minister Shang leg uit. Dat je een foto smerig, een doti. Laat me leggen meneer uit dat hier nog. De vorige regering, toch? Meneer Noor Mohammed, minister Noor Mohammed. Tebego bagana, kala eno bere otogoluku, maar mi bego wel. Dat heeft sa 6 uur bagana in een foto kring. Tamara matek 10 euro, 11 euro. Tamara vinger, een doti. Dat betekent, zij moest doen. Want je tak over dat toe, zij doen, je voet afvolk op. En het programma die ze dan heeft, hoe de IT bezig is, je probeert voet afvolk op, voor het trouwen door die op straat. Dus, jullie minister, nou, de potopars, maar of, minister van je doet aan, of na DR of RR, zorg goed, tagares, maar dat de man trouwen door die op straat. Dan je doet een boes aan. Maar dan moet je terug, dat je leg uit, dat allemaal bestraft, maar meneer, allemaal doe je best. Het volk moet opgevoed worden. Dat hij doet. Dat is een verstaat. Dus dat want ik aan Masra Noor Mohammed. Bij Liba doet hij opzettelijk. Dat natuurlijk eigenlijk toch. Oh. Ja, dat natuurlijk. Maar nu actie Masra Shang. Mekak moet het tapat troon veng. Pas dong. Dat ko waka mindera volk in de volksbuurten. Ja. Dat amusluku suma en vrienden doet hij. Ja. En daarom ben ik niet aan het kijken. If je tengo gras also no friganga stong, yo porokoi eji also. Ja. Isabito. Dus a pistor dati, uno agrinanga tor dati. Mazara siang. Dus jere ja zijn do, im sorbutaki im chawa mind chef ko. Ja. Dat die probleem. Dat nanga afvolk. O leg de uit van a sweetie. En het begint altijd thuis hoor broer. Altijd.
Altijd thuis. If je meteen een morsu jari, dan je trouwe doti, je trouwe paropuan, misap tak Ja. aten die me kwetje de chief me, bagan na 60 euro to bartak na was euro, dan me controleer mi jari. Ja. Dala san say beteke primus go bakane presi. Kalibo ne siribiso. Nee, Je verstaan. dat nou zo. Wanda je waka kan de wan lomiti je lo je gratis sata bon bak. Die was ma vriend gewoon tapi jari. Ja, Sasanego. Asan ne worko so. Ja. Dus je moet het volk, meestal, tak nanga de man vida pe, binnen safsuba doeji, tak nanga volk, nanga unu dis donja, masaragama ngami, inaftak moro, want wij doen het elke week. En we hebben het 8 jaar gedaan, we doen het nog steeds. Ja. Tak nanga volk, hoor, je kon de ke. Het is met takje toe, met tak, you know wat er naman, you know troe dotita. Maar aan je lukt direct. Dus kan je, de, like minister nou, Ja. en me adviseer je ook toe, kan dit dis kan leuk, maar meneer Sang, na een sanctie. Teo ma trouwens aan een paibutu. En ik te weer, weer een gordel toch, dat kan leuk, maar tino, uit hier, na mij aan lukt het. Dus kan je naar jou als dat lukt. Dus met je, eigenlijk, men leg je uit zij kan doen. Maar je kon leg uit, gewoon op televisie kon leg bepaalde zaken uit. Wanneer, Ida Rokonono, Dutori. En natuurlijk, ja, we volgen je ook toe. Uno, een programma die ze volgen je. Wij gaan gewoon door met zijn gambo. Ja. Omdat ook toe was aan zijn estor Uno. En Uno van programma's weer taking. Alle die mensen die naar de regering Uno. Ja. De mabe legt aan uit dat je recht aan. Je hebt te veel commissies. Is dat wat ze aan het doen? Ja. Te veel commissies. Icha commissie. Icha commissie. President Simon stak je ook toe. De veel commissie, we gaan het anders doen. Ja. Ja toch? Maar sana anders doen. Dat je nog anders aan Messi nou. Ja. Na LVV, Ja. toch, nu Salim Dape. Ja. En dan Messi, amane tak over commissie moro. Amane tak over management team. Wakti. Wat zeg je nou? Management team. Jere ja. Amane taki. Isa bon piste toch. If je bekar was maar schoonmaakster. Ja. Dat was het denigreren. Juist. En no be boom. Nee. Je karas maar interieurverzorgster. Juist. Dus. Nou, Weet wel, dat na sani. Dus dat nou wat tranen toch. Ja toch. Ja toch. Ja toch. Maar nou wat workers mij doen. Weet je? Na kring. Natuurlijk. Dus. Een management team. Je paide toch? Je paiden A toch. commissie maar weer paide toch? Ama be paiden toch. Ja. Ano worko dem worko. Nasir, hier nog. Na chef worko. Ja toch dus. Te you hebben kritiseer wat raman. Ja. Neem de webje moro boom. Omdat uno van programma die zie, wat tegen je doet boom, wat tegen. Ja. Zo simpel wat tegen. Maar if je legt uit dat nog boom, dat je verandert aan de even, dat je doet schrift staan, dan tegen dat nee. Je probeert het volk voor de gek te houden. Mana dat na sani. Hey. Dat jere no bra rut na sasa ba yo kormoshi famis don jaso. Hey. Dan me denki toch taki. Tanga no ete. Nowadays. Mino mayere ete so tu recting a kondere dis ego onder a president disi. Ja. Sade mau do wat zijn de beleidsvoornemens. Lekwe Ja. change sani e gisan traning. Nanga de san dati. Ma uno ma leg afvolop uit wat. Tusan de mai taki. Drisani. Hey. Rusland taki. Op Taibere. Ja. 3 jaar. Je verstaan? Masar Abrahams taki. A Sheriff Sani. Je verstaan? Ja. A din taki 2030 fosi stabiliteit ook kom. Isabi, maar favor doro de san dati. Dati ne, collega volk uit. Nee. Im voeda volk op, toch? Im Ja. lega volk uit, van volk moest stellen zelf op. Ja. Sa moest doen zelfredzaamheid aan de san dat im colera volk. Maar je kost don en leg wel een fabel uit. Ja. Je verstaan? Dus minoman, sani, want in loco, taki, die overdag vindt plaats. Ja? Van vorige regering kom niet aan regering die is een heel soepele overdracht. Ja. Nanga alle informatie, alle sani, alle peredifaya leti, de maiteita dape nomerei, die sabi toch, gopa groen faya de alle de sanda draag over. Ja. Je verstaan.
Ik kies een minister van Financiën die bij daar. Dat minister dat zorgt dat je tanga oteya money. Tanga november. Tanga november de salarissen AOV pensioen. Gedekt. Dus in afgebroko je dan dati. Dat baka dati dem sormi sa pe de kan fide. Ja. Figo moro fara. En dit is nou een overdracht voor regering naar regering. Ja. Dat want ik met GIA ruimte, want hij nog beschrijft notie. Want die de man begin pitje de serefi, na hals overkop de man pitje de serefi. En de man op het papier se anga se, voor loko taki, die anga doef me ek, anga you ek kon overeen, u kan doen, of die snobbo op het aan se, aso mi sabie se to ambele. Ja, ja. Vijf na tori. Ja, met tegen, dus die archidematie, dan ben ik dat jongens, sadema eko leg uit. Omdat boven sani, unof a programma disi. O tegi masraga ho. Senan safe sa. Daarom moet je senan safe sa. Ja. We volgen alasan en alasan say we takafesi. Dat we luku, we toetsen we luku. If je doa serif sani of je een correctie. Ja. Zei we dat. Kijk, wat zijn een voorbeeld moet je bakken? NPS. Ja. NDP. Ja. Alla de man die in haar regering nou. Abob. Abob. Alla de man. Percialoer. Alla de man. Abob niet direct. Abob de betakasanati. Dat betekent. Oké. Percialoer betakasanati. Wat op de eerlijk toch? Ja. Taki a 130 SRD zouden we verdienen. 130.000. SRD zouden we verdienen. Ja. Afutumsi. Afutumsi. Wat correctie. Ja. Dat de man taki. De man gebruikt als aan dat. In de propaganda toch? Juist. Vandaag aan de dag. No of de mannen die een initiatief voorstellen. Voor veranderen als aan dat. No of de. Nee. De man zo dat we. NPS kon leggen dat je 120.000 SRD wat samen. Dus alle de assemblee, de 60 man ding. Ja. Dat wordt die was stichting of sociale sani. Maar je no, maar dat in no beleg uit. Nee. Je beleg uit. Als je zei maar city 130 is te veel. Dat volk bij de nijbaka. Ja. Dat volk dat ja leti. NDP, NPS, wat leti. En doe het ook toe. Todo ja. we corrigeren. Ja. Dat betekent wat voorstellen moest dienen toch? Ja. Voor verandering. Wat dat hier niet doet. Nee, de man ook kan doen. Nee. Omdat ook toe binnen NDP een missie beleg uit. Ja. Tagasansi ne change zomaar. Nee, dat zei je dat. Omdat als man kon carry de sani, want door Asan 130.000. Ja. De man sa soms goed. Ja. Waarover het gaat. Dat want dat geef je tak kwam ala samuto. Ja. Dat im kon vergaderen. Ja. Dan een lang tip dek ha plane dat. Ja. Ja. Heen en terug. Ja. Je tani keri, ik kon ja vervoer, lanti moest dek. Hotel. Lanti moest dek ji. Ja, ja. Alla de vergoeding. Dus nou de mij ji one money. Dat is de overheid er beter uit. Ja. Ja, je verstaan? Ja, ja. Want ik kan declareren, sa you wani. Want wie ik moet aan mongo. Ik kan taka waji a taxi di chari kom. Ja. Actie om het doen zo'n golo. Terwijl kan dat man actie 5 golo. Dat is dat. Maar dat de man bij sabi ba toch? De man bij sabi. De man bij sabi toch? De man bij sabi. Ja. Maar de man kon leggen volk uit gebruiken aan dat. Ja. Die sabi toch. Dat nou een boomkopu studie. Ja, ja. Een oorlogsgein pelle serve pelle bij dat liberté. Als de oorlogsgein verder nog pas den toch bote gnuwang. Ja. Je verstaan. Dus nou een oorlogsgein de man te kopoti. Ja. Die sabi toch. Bij de man de aan de markt, die dina voorstel in. Ja, toch? Ja, toch? Maar wie kon nou dat je takeren nou op het allemaal put op masel. Dat we praten. Maar hier nou. Mi et takken zo in zijn zeepsa. If je dina voorstel in. Toen man kan op 3 toe, volgens mij toe. Kan dienen. Dan zijn quota 60.000. Ja. Ja, toch? Want je hoort je wel toch? Ja. 60.000 je kiest toch? Dat verschil. Adalanti toch? Adalanti. Adalanti. Dat je go make one amendement. Ja. Je go seti Santa Quere no Asiana no to. Lanti doen. Lanti doen. Ja. Dape da lek assemblée da je kakai futut napa tapu mek tam. Ja. Tagere no. Seta tordi. Yes. Je verstaan? Ja toch? Want dat money komt vrij. Ja toch? Je verstaan? Dat die gaan doen toch? Maar je doet dat niet. Nee. Maar je take 120.000 à la mong. Ja. Ja, suma controleer suma. Dat me bedoel toch? Je sabi en toch? zo sticht je. Jere ja. En if one man vindt dat mami no firi spot. Moro.
Dat is een probleem, bagato. Dan want er een probleem. Ja, toch? Dus als Sansa lek wat bakau zo sani. Met die. Als Sansa de man kon leggen uit dappen. Ja, Is toch? een zoethouderij. Ja. Na ora volkszoek. Ja. Zogenaamd NPS Jibaka. Ja, man. De man lief. De man lief. De man lief. Ja. No bribi. Dat is populistisch gedoe. Dat is voor een volk vergeet. Maar je vergeet wat zijn. Een volk voor zijn naam. En een volk, de mensen niet pating. Ja. De mannen de moro, de massa de nu, ego score en de man tradenki. Dus NPS, if je actie mee, if je wat doen aan boezani, 10 wat voorstellen. Ja. Toch? Dat is dus iets aan het takt op doen, Ja. maar dat die na voorstellen, want dat die betaki. Ja. Je bent hoor volk, voordat je nog temigo, Ja. maar doe het dat meneer Rusland, Arkimi, die in, dan volk een briefje bakken. Nee, maar je zou zijn er. Ja. De NDP, Ja. een parlementariër voor NDP, een missie met een kata van missie. Ja. Dan missie kan je zo. Ja. En dan missie tak asangisi ne chenchen zomaar. Ja, dat is Dan missie begin kaarten voor- en nadelen. Je sabi toch? Ja. Want in feite, de man die ontwikkelt asangisi, she a voorbeeld voor lantina in. Ja. Je verstand. Maar je gebruiking Ja. kies afvolk. En nou is dong met de gebakken peren, want dan nou fire go leggen volk uit taki no chenchen. De kan ons moestak allemaal pot some money allemaal. Ja. Isabi toch? Ja. En NPS 1. Ja. NPS 1. Maar NDP met dat toch? Ja. Maar Maar dat is met dat. nee, maar NDP, man. NDP missie takasa. Ja. Dan nou NPS konanga DC. Ja. Dus dat want taki in feite amisa leti dat uluku voor watjes desma zo. Ja. Anga asot 120.000. Ja. Mino, je moet mans genoeg zijn. Ja, tuurlijk. Want je als dat zei je leggen, maar ambitie taki. Dan missie bekang in de propaganda, dat we Ja. gaan leggen volk uit dat 130 boom. Ja. Omdat de moet als Nikeri, Ja. Onja, dan mi pa hotel, Ja. dat we leggen uit dat die man Ja. aan de betak dat. Nee, de no tak desan Dat dat. me bedoel. Bueno. Dat me bedoel. En dan nou die true kon leilo hè. Dus dat. I verstaan. Ja. Dus dat de NPS nou. Ja. Isabi toch kan nou een soort draaibaster. Ja. Dus dan nou tak baya de boyara. Hai. Nana, yo, isabo langa, ya bistekting. Ja, plastic tape. Ote do je pi. P. So, Ja. dat we gwe moro fara. Dami yere wan tra probleem baka sociale sa. Fa waka dape yong. Jongen, Poki leggen we aan uit. En Poki naar NPS. NPS, ja. NPS. Poki naar NPS. Dat je bij Sabasani voor het ministerie dat bij de voor Perchalu volgens mij. Dus de man die in een combinatie. De man die naar combinatie. Ja. In een combinatie die. Ja, de man die. Dat is poki taki. Poki legt uit dat die ago dape. Dat ziet dat volgens één. Als er nou een kartel, omdat dat niet om in. Is dat een moneykarta door het. Amonikarta. Dat 24 doesum. Ja. Door dape. En het karta dat nog adesma. Vakan. Vakang. Juist. Dus een systeem no be de. Ja. Dat een ministerie. Die be fado onder Perchalu hoer. Ja. Voor bereik desma. Want me yeres ma strate klagen mami gado mi vraag mi monikarta aan mami no ma chisen. Nee. En mi sabo asma tu. Asma bego bijna alla wiki. Dat ma goda pe de mata ko se de man behandelen te. De mai behandelen te. De behandelen toer vast. Maar monikarta dape. Ako di lang ina 24.000. Ina 24. $24,000 dape. Ade dape. Ja. Isabito. Ja. En dan a percaya luhur be abi a ministerie dati. Ja. A dat me kapa e feti so. Dat me go sluiten, me go bash chan. Me go feti chan. Want isapta ka president, a ex-president, abe poton commissief go. Ligt de sociale zaak door. Ja. En dat was een doorn in het oog van Perdialoer. Ja. De man bij wan. We hebben mispoki. We taki grantani. Dat die poeren ka doro. Ja. Die saba een kartel. En het was aan a school tassen project. Ook toe. Waar her camera don dat penanga. Skoro tas. Dat Die pere- skoro chi abde van no. Maar- Gideng. Maar dan zei hij aitan. Dat me begreep ze atas etan dat doe dat. Als je hem op zee zo. Nee, de mo make propaganda en toka dat debo do talk. Maar de no chisa kan stop.
Doordat hij commissie de dape dat de tape in een camera. Oh, dus afvallig moet, ja, tuurlijk, afvallig moet sabasane, daarom zijn aan zij. Ja. Weet je, Ja. oh, dus de man horen dat je? Dat tegen mabo doen het ooit, dat hem zogenaamd naar partij loeren praten. Juist, want het ministerie bij Fadon onder eng. Oh, oké. En de minister dat hij. Amatje zo'n het ministerie nog. Ja, volgens mij, maar ik zijn niet ook toch. De militairen dat je. Kampement. Dat was maar de. Kan dat mocha de skorotas go dat je de malek bij pakken. Kan de, you never know. Is dat het toch? Dus we berekenen dat je, if you look at alle de toren die van weer man. Uno, Fusena Sefsa, nogmaals, we look de toren en if asan boom, daarom Masargabo taki, Masargabo bedankt mevrouw Poki, dat Ashatori. Ja. Ashatori. En natuurlijk, hoe ik zijn naam moest tak erover, omdat dit nog kan, somesma. We wana mori karta, potisma. Ja. De karta 24 duizend do dape. Gewoon in elkaar maar voor een batje. Ja. Dat je nog praat. Dat kan de toe dok. Alle 24 duizend dat hij. Kan je de maar pai uit ergens. Ergens. Als je zit dom. Als je zit go. Amonigo. Na SPSB tori. Met onderzoek moet vinden plaats. Ja. Voor je moest het dat horen. Ja. Atoring onderzoek. Hoe zie je dat? Ja toch. Anum gono uku da pe Santarover. Isa was aan Santarover. Santarover. Of Steenerover. Ja. Ja, en elkaar. Nee, die zijn nog stonara. Die is na later de troa tapu. Met Teggy. Want jere ja. En daarom toch. Mi loba poku dis not trowe stong if je ten on garas also. Ja. Want je borgo you eji also. Dus dat die? Je verstaan. Want no. Ala de san sobe taki. Ja. Ti de san e kadoro. Yere no de smataki. Ika chibara siki fi mama koso je no ma chibara. Zeker niet. Je verstaan. Nee, zeker niet. En daarom weer tantaki. Isabi toch wat wan koranti beschrijft wan mekare rommel. Taki a regering die gue. Dera wan financiële chaos abara. Isabi toch. We wan soepele overgaan no de. Amandi Skrifasani en Masara Echoes. Ja. In 2 minuten. Ja. Dan maar leg uit. Isap Samataka. 40 artikel DC. Na spotin dot bachi. Prullenbak. Prullenbak voor de prullenbak. Maar isap Sumabal Koranti toch. Dan maar die sersuur alcohol. Ja. Ja. En verstaan. Maar archi maluku manana sasa bayo kromo ko dorak bafa programma. En we doro we guanga langa. En samiwan teji. Sade man moest leg je uit. Want de man mek beleid man leg je uit. Want de tak man ook moet al lok te kop vadong. Ja. Isap dat we waka pichi. Te de opo. Ja. Je verstaan. Maar sap wansani taki. Sawan doorsnee sernama etaki. De man ook a bribi. In bepaalde sani. Vooral de man die go pichi de serefka wang. Na de man die creëerde ogri. Want in bere potjalo dat ook bata creëer. NDP creëer. DC creëer. Dat die daarna deed dat ook surfing at op man. Isabi toch. We make de sap tak de surfing at op man. Maar 3 surka de tap. Dat dem sabi. Hoe Archa Borgo. NDP heeft bewezen iedere keer wanneer ze naar de macht gaat Suriname ik achteruit. Begrijp je niet? Ja. Dus op een gegeven moment heb je een groep die Suriname achteruit brengt, een groep die Suriname vooruit brengt. Dus laten we kijken wat die twee samen doen. Begrijp je niet? Maar ik bedoel, die groep die Suriname achteruit brengt is het grootst, dus ik heb er niet veel hoop in. Zo, dat doe je ra Borgo. Maar ons programma, we tang eten, we hebben hoop. Ja, natuurlijk. Het kan beter worden. Ja. En we willen het beter hebben. Ja. Sabi toch, wanu gram chili, abuan bunlibi, wanu chi, abuan bunlibi, afop chimus, abuan bunlibi. Dus we suma corrigeren. Doe het goed. Ja. Doe een boom. Konanga beleid. No konomo etak disi, etak dati, dat na sos op Frans. En dat net jamushuga Parijs. Je verstaan. En daarom met unfa programma disi. En met tantaking. Trusiani na gron pranuansani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Isabi toch. Dati na de sani samus hoor je napu. De katang mina wa jaja sarana man of jaja sarana uma. Ja? Datu ap fanodu. Zelfredzaamheid. Jepi serefi. Nos do wakti
lanti okong. Ja. Waka 500 meter lanti, waka 500 meter kom je toe. Dat sekanu. Dat is je ontwikkelen. En minena mazar dignity gambo. Ja, maar dan gaan we volgens mij tapu. Maar leg me een sang, minister sang uit baka. Dis na programma. Sang het takanga volk. Het takanga volk voor een trouwe doet het op straat. Sa je moest doen, like minister. De man die kon interviewen, in accident takelijk van wel leg uit. Takanga volk voor een trouwe doet het op straat. Dat Paramaribo en omgeving, het dan kring. En dan die tijden ook toe. Una sernamang, hoor een kondre kring. Dat kan nak tapi borsu. Mina een echte sernamang, me hoor ik kondre kring. Met dat kun gaan tangi, het te wantralisme gaan. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up